Morgen gaat theaterspektakel Het Pauperparadijs in Veenhuizen in première. Vandaag in de week van zijn we onder meer bij een try-out voor inwoners van Veenhuizen. Ik ben Stijn de Leeuwen en ik speel in dit verhaal Teunis. Dat is de bed-overgrootvader van de schrijfster van het boek, Susanna Jansen. Maar ik ben iemand van 20 jaar die naar Veenhuizen wordt opgezonden en daar verliefd wordt op Cato. Nu hang ik mijn kostuums op voor de voorstelling. Dus voor de ene scène moet ik dat aan doen, voor de andere scène dat. Dus hier hang ik wat op en dan hang ik daar nog wat op en daar. Is het wat? Ja, staat je prachtig, Stijn. Ja, oké, okay, gelukkig. Nou, nu ga ik dus even naar de andere plek. Danny, voor dat kruis dus. Dat zou top zijn als dat dus... De Leeuwen speelde eerder in de Drentse Blues Opera. Sinds de Drentse Blues Opera heb ik een grote affiniteit met Drenthe. Ja. Ik vind het erg mooi hier. En door dit soort verhalen die we maken, ook, zoals de Drentse Blues Opera, maar ook Veenhuizen, dan leer je best wel veel over Drenthe kennen. Dus ik heb nu het gevoel dat ik Drenthe wel een beetje ken. Dus paf, brood, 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 paf, brood, brood, brood. De Leeuwen bereidt zich voor op de try-out van vanavond. En daar is hij wel aan toe. Ik werd er ook een beetje gek van om niet voor het publiek te spelen, want we zijn al zo lang bezig. En dan sta je dus helemaal uit je dak te gaan en te schreeuwen, te zingen en grappen te maken en weet ik veel wat allemaal. En dan zitten er gewoon 3 mensen die alleen maar zo zitten. En nu ga ik even hele belachelijke zangoefeningen in een container doen. En dan moet je hem tot het elastiekje erin steken. Ik heb helemaal les hierin gehad. En dan mag dat buisje de zijkantjes niet raken. En dan moet je dus gewoon eigenlijk alleen maar erin blazen. En dan neur je. En dat dan 3 minuten lang. Het boek Het Pauperparadijs is geschreven door Susanna Jansen. Aan de hand van haar boek neemt ze ons iedere dag mee naar een stukje uit de geschiedenis van Veenhuizen. Vlak bij de grenshuisjes, daar waar de verharde weg overgaat in een zandpad, ligt verscholen in de bossen het vierde gesticht. En dit zijn hele bijzondere oude graven, maar hier ligt geen enkele kolonist, niemand die in Veenhuizen zat. Deze graven... Deze mooie plekken waren alleen bestemd voor mensen die werkten in Veenhuizen als bewaker. En deze graven, onder deze betonnen kruisen, dat was de plek voor mensen die in Veenhuizen zaten. Voor landlopers vooral, vanaf 1875. De kruisen zijn anoniem. De namen mochten er niet op worden vermeld, want anders zou hun familie te schande worden gemaakt. Ja, deze twee grasvelden zijn voor mij eigenlijk... de belangrijkste plek hier. Hieronder liggen heel erg veel mensen begraven. En hun graven zijn niet eens met een anoniem kruis gemarkeerd. Ik vind het heel bijzonder om hier te staan. Vooral als ik bedenk dat Cato zelf hier nooit heeft mogen staan. Ze heeft haar eigen kinderen niet mogen begraven. En haar familie en haar man. Dus ik doe dat maar namens haar. We spelen vanavond, het is echt een besloten voorstelling, een besloten try-out zou je kunnen noemen, voor de bewoners van Veenhuizen en de medewerkers van het Gevangenismuseum. Amsterdam, 1826. De Jordaan. En dan hoor ik u al denken, hergezellig, de Jordaan. Bij ons in de Jordaan zing je van hela, hola, hopla, die idee. Ja, hier zie ik al hier en daar spontane neiging om in te haken. En ja, het zijn natuurlijk onze buren en het is natuurlijk een gemeenschappelijke geschiedenis die de Veenhuizenaren en de omgeving met ons delen nu. Dus daar, vandaar dat wij hun als eerste de mogelijkheid geven om deze voorstelling te zien. In godsnaam! Ik vind het heel erg mooi. Ook het
decor en zo. Het is op zich best minimalistisch, maar je kunt je heel goed een beeld erbij vormen. Ik heb het boek niet gelezen en ik woon in Veenhuizen, dus we konden het na deze aanbieding. Nou, laten we zien wat het is. Het is natuurlijk wel eigenlijk een heel triest verhaal. Ook wel een mooi verhaal, maar ook eigenlijk wel heel triest. Dat vertellen ze heel goed. Ja. En nou je dat zo ziet, denk van, zo is de wereld nou ook. Dus op die manier denk ik, is het best interessant. Het is actueel. Mijn vader wil dat ik een militair trouw. Of liever nog een ambtenaar en niet een... Een wat? Wat zeg het dan? Een pauper? Een niksnut? Een schooier? Een dief? Hé, we verschillen gewoon te veel. Ik vind het een zeer mooi stuk. Het is heel realistisch. En het is echt zeer goed gespeeld. De band en het spelen bij elkaar vind ik echt heel mooi. Ja. Vanaf maandag iedere dag het TT-journaal met alle ins en outs over de TT 2016.